We zijn ze kwijt. Volgens mij wel. Ik zie ze nergens. Dat was echt een... Ik loop een stukje verder. Loop snel. Kom in het gras. Oh, het is zo vochtig. Het is zo koud hier. Volgens mij zijn... Hier, ik ben een beetje... Oh, dit eten is al verrot door de lange reis. Een kip. Ik sla de kip in elkaar. Ik heb kip. Zo koud. Ik haat die mensen. Ik haat ze. Je wacht, ik bouw over een brug. Dan hoef je niet meer in het water te rennen. We hebben niks gedaan. We hebben alleen maar verraden. Omdat ze zo stomme mensen zijn. Het begint ook al te regenen. Kan niet. Kom, we gaan ergens in de grot gaan schuilen. Ja, kijken of we iets kunnen vinden. Of... Ik heb het zo koud. Wacht, ik zie daar iets. Wat zie je? Een paal. Zou er wat zijn? Misschien. Ik weet het niet. Maar het regent en het wordt avond, dus misschien kunnen we daar eventjes overnachten. Kom. Misschien is er een ingang ergens. Ja. Ik haat die mensen. Ik wou dat ik zelf een stad kan oprichten ofzo. Ja. Ik heb er gewoon geen zin meer in. Altijd die stomme mensen en die stomme koning. Ik word er helemaal gek van. Waarom is die rechtvaardige koning? Die denkt bij zichzelf na voordat hij iets doet. Hij was schuldig, alleen dat zagen ze niet in. Dat bedoel ik. Het zijn gewoon domme mensen. Ik haat ze. Ik haat ze allemaal. Mm-hmm. Ik heb nu ook die stomme regen, heb ik het zo koud. Ja. Met mijn broertje en mijn moeder. Ja, ik was alleen een... Ik was een smid. Ik had geen familie. Nee. Waar is die... Die stomme god nou? Ik heb daar ergens volgens mij. Kijk uit dat hij niet uit afvalt, hè. Wow. Het is zo hoog, hè. Hier is die. Zie je me? Ja, kom. Is naar beneden springen. Aan mijn voeten. Hey, wat is dit? Lief. Ik werd achtervolgd door mensen. Net zoals wij ook. Ik haat ze. Ja. Die mij gingen doden. Is mijn laatste zucht. Verwel dagboek. Mijn spullen. Wat deed hij er allemaal in zitten? Hij heeft diamonds. Wat? Serieus? En eten. Ik had al honger. Ik wil eigenlijk gewoon slapen. Ik heb het even dicht gedaan, zodat we... Okay. Heb jij iets... Ik ga een fakkel maken. Dan kunnen we iets opzetten. Laten we maar lekker gaan slapen anders. Weet je wat we gewoon gaan doen? We gaan ons eigen kingdom bouwen. Ons eigen fort, ons eigen stad. En we gaan terugvechten, we gaan de wereld veroveren. En dan pakken we al die mensen pakken we erin. En dan nemen we ze allemaal... En de wereld zou van ons zijn. Dat bedoel ik. Jong, maar eerst ga ik slapen. Yep, ik ook. Welterusten, man. Welterusten.